Het is zo prachtig, zo'n koeienhuis. Het is echt een van de liefste dieren die er bestaan, koeien. Eerlijk waar. Het is nog een kalf. Ze is ook nog aan de fles. Maar ze blijft gewoon in huis hoor. Er moet wel een nieuwe vloer in de keuken, want die is niet zo best meer. Dus daar zakt ze straks doorheen als ze 400 kilo is. Maar nee, ze blijft gewoon in huis. Kijk. Nee, niet de koffiekopjes. Hier. Dus hij is nog steeds in de huis? Ja, tuurlijk. Ze is wel wat groter en ze slaapt wel 's nachts in de gang. Omdat ze wat groter worden is en het is, de keukenvloer is nog steeds niet helemaal bestand op haar gewicht. Maar ja, ze komt nog steeds in huis. Gezellig hè? Kom eens Jeanette. Nee dame. Ze is dol op koffie. Ja? Ja. Maar ja, dat mag ze niet hebben, want dan wordt ze zo druk en daar is het wat te klein voor hier. Dus we zijn voorzichtig met de koffie. Maar ze volgt die hoer al? Ja, ze loopt mij alles achteraan. Ook als ik kuil ga halen bij de dik en strouw, ze loopt alles met me met. Ja. Lief hè? De badkamer in? Ja, we douchen samen. Ja. Ik kan het nou niet demonstreren, want het is bevroren. Niet weer, nee. Dat zet ik dus altijd wat beter weg. Ja, dan doe ik haar ook even wat shampoo in het haar. Nou, Jeanette. Dit is niet leuk. Dat doe je gerne maar in koop? Ja. Ja. Dat is reuze gezellig. En het is ook een meisje, dus die vindt het ook heerlijk om mij wat te tutten. Ik werd op een nacht wakker. Ik denk, wat hoor ik? Wat gebeurt er allemaal? Stond ze onder de douche, had ze de douche zelf aanzetten met de mijnkraan. Ze is zo'n mooie hond, ze vindt het heerlijk. En toen ze heel klein was, deed ik het ook. Ja, het is nou wat minder praktisch omdat ze wat groter is, maar... Het is nest voor de badkamertegels, ligt het mij. Ja. Het is volgens mij de gelukkigste koe van de wereld. Maar kan ze wat warm houden hier? Nou, moeilijk. Moeilijk. Overal hangen ook dekens en dingen, want met die oostenwind dan is het voor hun ook koud. Dus het is voor mezelf ook koud natuurlijk. Ja, het is wel afzien in de winter. Is het dan nog wel leuk? Ja, natuurlijk vind ik het leuk. Het is, ik heb hier verkozen. Ik heb die beesten allemaal en die kinderen ergens anders terecht. Dus ja, ik heb daarvoor gekozen. Nou, daar krijg je natuurlijk heel veel liefde van. En ja, liefde is ook warmte. Dus. En heeft het wat op al hier? Nee, nou, het is heel moeilijk nou. Ik ben natuurlijk door de crisis heb ik gewoon heel weinig werk, er wordt weinig kunst gekocht. Dus het is nou wel heel moeilijk. Dus ik heb een ludieke actie verzonnen dat ik van het haar van mijn peren maak hele mooie vlechtjes van. Met kraaltjes en dingen. En als mensen dan wat overmaken, dan stuur ik ze zo'n vlechtje op. En ik geloof er dus echt in, want een stukje van de magie van die peren hier, die kan nergens anders terecht en die waren hier bij mij. En het is ook ongelooflijk hoe lief en hoe tam en hoe gelukkig ze binnen. Dus ja, dat stuur ik dan ook naar die mensen toe die wat voor ons doen hier. En wat voor dieren doen. Dus je stuurt misschien dan een stukje warmte thuis? Ja, een stukje warmte, een stukje perenliefde, zeg maar. Dus dat soort dingen maar erbij doen om hier wat roem te komen?
Ja, nou, ik ben dit echt begonnen, deze actie, omdat het anders gewoon niet op te brengen is. Nee? Het is nou met al die peren, met die kou eten is ook natuurlijk nog hartstikke veel. En ja, dan is het wel heel moeilijk. Zit er Ronien? Zit er Ronien? Ja, natuurlijk zit ik er wel overheen. Ja, ik bedoel, ik zou niet weten wat er van hun zou komen. Het is ook niet aan de orde. Ik bedoel, ik zou me liever door het vechten dan dat die beest nooit weer weg kan. Dus, ja.